Enschede huilt. Een buurt die wel veel zorgen had, maar die ook vol verhalen zat. Vol humor en gezelligheid, die buurt zijn we voor eeuwig kwijt. Daar waar het vol van kinderen was, verschillend van geloof en ras. Maar in hun spel gelijkgezind, loopt nu geen enkel kind. In de oorlog stond de stad in brand. Op Patmos, Zwik en Hoogeland. Meer dan een halve eeuw nadien kun je daarvan nog sporen zien. Nu is in de heerlijke maand mei, bij vogelzang zo vrij en blij, de stad opnieuw iets aangedaan dat nooit en nooit voorbij zal gaan. Arm Enschede, verberg je in de armen van je koningin en huil. Want daar is reden voor, en huil dan maar aan één stuk door.